Vandaag spelen wij Minecraft als een soldaat. Dus dan moeten we ook als een soldaat erbij staan natuurlijk. Ik sta hier namelijk op de Minecraft legerbasis. En wow, wat staat er daar? Is dat nou een helikopter? En dat is nog niet alles. Ik zie daar ook allemaal militairen staan. Dus het maakt me een beetje bang. Maar ik mag niet bang zijn. Ik ben getraind om niet bang te zijn. Daarom werk ik ook op deze militaire basis. Oké, dit moet goed komen. Ik heb wat te eten bij me. Ik heb een boekje bij me. En wat staat erin? Welkom op de militaire basis. Dit is waar je allemaal voertuigen kan vinden die gebruikt worden op een militaire basis. Ze zijn allemaal best wel makkelijk om te gebruiken. Ga er gewoon in zitten en begin gewoon lekker met rijden. Ja, ging dat maar zo makkelijk. Het vliegtuig verbruikt alleen net wat meer moeite dan een auto. Pak het item Flyjet tevoorschijn uit je inventory en dan moet ik naar een runway gaan, oftewel een opstijgbaan. En die staat dicht bij de hangar. Oké, nou ja, dit is dus een beetje de uitleg. Wat doen al die beesten hier? Hallo, wat doe jij hier? Jij hoort niet op een legerbaan. Oh, ik kan er wel op zitten. Oh, dit is niet de bedoeling volgens mij. Dit is niet de bedoeling. Hij redt helemaal weg. Hij wordt gewoon afgeduwd. Maar wat staat er in deze kist? Care package. Is dat voor mij bedoeld? Zit die man nou in die auto te rijden? Oké, ik ben er een beetje bang van. Maar wat zit er hier? Oké, hier zit dus heel veel eten in. En nog veel meer introduction boeken. Maar die heb ik al. Dus dat komt perfect uit. Hallo meneer de soldaat. Hallo collega. Hoe heet u ook alweer? Oh, sorry, meneer generaal. Het spijt me. Ja, die houden er niet van als ze verkeerd benaamd worden. En wow, wat is dit voor auto? In al deze auto's kunnen we dus waarschijnlijk zo meteen rijden. Als dat mag dan tenminste. Hallo meneer, wat bent u lang eigenlijk? En ik niet. Kan ik hem slaan? Oh, sorry, het spijt me. Wat hebben we hier? Is dit nou een haven? Oh my god, er staan hier letterlijk boten. Dit is zo vet. Deze boten zien er zo snel uit. En wat zit er hier in? Oh, hier zit eten in. En oh, wat? Hier zit gewoon een heel armorpakje in. Een legeruniform. Deze wil ik aanzetten. Laten we dus... Wow, kijk die laarzen. En we hebben hier nog... Oh my god. Oh my god. Kijk hoe ik eruit zie. Dit is zo vet. Ik lijk nu echt op een militair. Laten wij maar een stukje varen in de boot dan maar. Hoe ga ik in de boot zitten? Hallo. Oh. Ik wil er niet door de vloer zakken. Hoe kom ik hier nu weer op? Ik weet het niet. Hallo, boot. Ik wil erin. Waar mag ik erin? Boot. Kom op. Laat me erin. Moet ik op de stoel zitten? Ik denk dat ik op deze stoel moet zitten. Hallo. Ja. Oh my god. Ik zit in de stoel. We kunnen zoveel dingen uittesten. Er zijn namelijk ook nog auto's dus. Vliegtuigen, helikopters. Ik wil het allemaal uittesten. Maar eerst deze boot. Wow! Oh my god, hij is snel. Deze boot is heel snel. Kijk dan. We zijn letterlijk aan het varen in een boot in Minecraft. Oh my god. En er staat daar een paardje. Hallo paardje. Waar zullen wij eens eventjes heen varen? Oh, hier is gewoon een hele stad, joh. Nou ja, daar hebben we denk ik nog niet zo heel veel te zoeken. Laten we nog maar eventjes terugvaren naar waar we net vandaan kwamen. Oftewel de legerbasis. En wow. Hier is blijkbaar ook een heel gebied met een brug waar we onderdoor kunnen varen. Oké, daar wil ik gewoon heel eventjes één keertje kijken. Ik ben gewoon benieuwd wat er onder die brug zit. Misschien dat we daar zo meteen overheen kunnen rijden met de auto. Hier staat ook nog een enorm groot schip, zie ik zelfs. Maar ja, dat schip hebben wij natuurlijk al. Want we varen er nu in. Dus we moeten niet zomaar 20 keer overstappen. Kan ik hier onderdoor? Natuurlijk kan ik dat. Oh my god. Dit is zo vet hier. Ik zie in de verte zelfs een toren. Is dat niet een toren voor pillagers? Oké, laten we daar maar snel weggaan. Ik hou namelijk niet zo van pillagers. Die vallen me de hele tijd aan. Maar misschien dat we zo meteen met wat zwaarder geschut er wel naartoe kunnen gaan. Het zou namelijk super vet zijn. Ook kunnen we hier zelfs wapens vinden. Voor nu ga ik nog lekker eventjes terugvaren. Ik ga de boot zo meteen namelijk gewoon weer inparkeren. En oh my god, er zit daar een dolfijntje naast mijn boot. Hallo dolfijntje! Oh, hij is onder de boot. Hij gaat achter de boot aan. Hij is achter me aan het zwemmen. Kunnen we eens bij de boot? Oh, ik zie hem niet meer. Ja, dat was het dolfijntje. De boot ga ik tenminste weer mooi hier terug inparkeren. Kan dat zo? Yes, dat kan. Oh. Oké, dit is een aparte manier van je boot parkeren. Maar het werkt. Dank u wel. Hier ligt trouwens nog allemaal eten in. Dit wil ik allemaal meenemen. Ik bedoel, wie houdt er nou niet van pompoentaart als die bij het leger zit? Ik wel. Wat is dit? Dit zijn gewoon allemaal bakken. Oh, ik zit in de bak. Dat was niet de bedoeling. Hallo, collega. Hallo, andere collega. Hoe staat het ervoor? Wat ligt er hier? Oh, hier ligt nog veel meer eten, joh. Dat neem ik allemaal mee. Allemaal koekjes. Wie heeft dan ook wel zijn koekjes daar laten liggen? Maar wat hebben we hier? Oh my god. Kijk deze auto's. En staat er nou een straaljager achter?
Zijn er zelfs straaljagers? Oké, daar gaan we zo meteen een kijkje bij nemen. Eerst wil ik een van deze auto's uittesten. En oh my god. Oké, laten we eerst de kleinere uittesten. Die al mokergroot is. En daarna deze soort tankwagen. Oké, oh my god. Wat? Dit ziet er zo vet uit. Kijk dan. Ik ben letterlijk een auto aan het besturen. Hallo, mag ik erdoor? Iemand heeft zijn auto een beetje verkeerd ingeparkeerd. Ik beuk hem gewoon weg. Wat? Dit is zo vet. Het is alleen wel een beetje donker aan het worden. En ik hou niet zo van donker, oké? Maar kijk dan hoe dit eruit ziet. Dit is zo gaaf gedaan allemaal. We rijden letterlijk door een soort woestijn. En we kunnen hier ook over de brug rijden. Dus laten we dat ook maar eventjes doen. En oh nee, ik zie daar een zombie lopen. Volgens mij is deze legerbasis hier door de zombie apocalypse. Zo ziet het er tenminste wel eruit. Laten we eerst thuis eventjes wat wapens halen. Nou ja, thuis de legerbasis. Zo erg voelt dat nou ook weer niet als thuis, oké? Oh nee, ik zie daar wel weer een zombie staan. En hij heeft zelfs een helm op. Ah! Kijk uit, dank u wel. Oh, maar dit is zo gaaf. Ik rijd letterlijk in een auto. En ik wil zometeen ook zeker eens weten de straaljager uittesten. En de helikopter. Maar zeker de straaljager. Hallo, ik moet mijn autootje even weer inparkeren. Liggen er hier ergens wapens? We hebben last van een paar zombies hoor. Het is weer zover. Wat hebben we hier? Die heb ik niet nodig. Oeh, wat is dit? Wat? Dit is een hele nieuwe outfit? Oké, die wil ik eventjes erbij pakken hoor. Momenteel ben ik namelijk een militair natuurlijk. Maar als ik dit uitdoe en dit pakje aandoe, wat... Oh my god, dit ziet er zo vet uit. Ik ben nu gewoon letterlijk de generaal. Daar kan ik wel eventjes aan wennen. Ik laat dit pakje nog eventjes aanstaan. Dat betekent dat ik nu echt alle voertuigen mag pakken. Of nou ja, generaal, volgens mij is dit meer een pilotenuniform. Oftewel voor de helikopters en deze straaljager. Hallo. Wat is dit? Wat is dit? Hey, doe eens normaal. Oh nee, dit is fout. Help! Help! De piloot wordt beschoten. Help! Waar zijn mijn wapens? Oh nee, dit is fout. Waar zijn mijn wapens? Liggen mijn wapens hier binnen? Is dit een wapenkamer? Nee, dit is hem niet. Oh nee, waar liggen mijn wapens? Ik zou toch zweren dat ik die hier ergens had neergelegd. Oh nee, het is ook weer allemaal foute boel gelijk. Jongen, liggen hier mijn wapens? Nee, ook niet. Dan is er denk ik nog maar één manier hoe we dit kunnen overleven. En dat is door de lucht in te gaan. En oh my god, hier staan nog veel meer straaljagers. Maar die containers kan ik niet open krijgen. Ik heb de sleutels er niet van. Ik heb een pilotenpakje al aan. Laten we gewoon lekker de helikopter induiken. Oh my god, hoe werkt dit? Flight jet. Oh ja, dit was wat lastiger, zeiden ze. Wat moet ik doen? Kom op, ga in de helikopter. Ja? Hoe moet ik dit ding besturen? Oké, ik zit in de helikopter op het moment. Hoe ga ik hiermee de lucht... ik kan wel naar voren en naar beneden. Hoe moet ik dit doen? Boekje, help me! Hoe moet ik hier nou ooit mee de lucht in? Ik snap het niet. Ik kan wel naar voren en naar de zijkanten en zo, maar... dit wordt wat. Kan ik naar de zijkanten? Zo. Ik heb het gevonden! Ik moet gewoon in de lucht slaan. In de lucht slaan met dit ding en dan gaat hij omhoog. Oh my god, dit is vet. Dit is heel vet. Ik zie alleen niet zo heel veel. Laten we even zo... Wow! Oh my god, ik zit letterlijk in een helikopter. Oké, even omhoog gaan. Ik wil even boven de wolken uitkomen, hoor. Zo. Even omhoog. Je zou maar zo in een helikopter moeten vliegen. Dat je de hele tijd die propellers moet zitten slaan. Oh nee, ik stort neer. Mayday! Oh nee. Ik wil niet neerstorten. Ik ben nog niet zo heel goed in helikopter vliegen. Dat valt wel te merken, denk ik. Ik moet gewoon de hele tijd een beetje zo naar boven blijven slaan, denk ik. En dan blijven we wel in de lucht. Maar het is zo moeilijk om dit ding te besturen. Maar kijk dan waar we zitten. We zitten midden op zee! Mayday! Oh nee, het gaat nog goed. Dit gaat niet goed. Ga omhoog! Oké, daar zaten we heel even in het water. Maar de propellers zaten nog boven water. Dus we hebben het gewoon overleefd. Laten we deze maar snel even in de hangar weer parkeren. Ja, dat is denk ik beter voor ons allemaal. Zo goed ben ik nou ook weer niet namelijk in het helikopter vliegen. Deze vrachtwagen heb ik trouwens ook nog niet één keer uitgetest. Maar dat wil ik wel. Dus laten wij maar een stukje... Sorry meneer, ik heb iemand aangereden volgens mij. Hè? Ja, dat denk ik ook. Oh my god, waarom staan er hier zoveel monsters? Kan ik hier voorbij? Oh nee, ze hebben me door. Rijden! Kom op. Waarom rijd ik in een rondje? Oh ja, dit is volgens mij de landingsbaan, hè? Vandaar dat ik in een rondje zit te rijden. Kan ik hier tussendoor rijden met deze wagen? Oh nee, ik hoor een creeper. Creeper, rustig aan. Jij... Oh nee. Al die zombies komen ook naar me toe. Ik ga deze gewoon hier parkeren. Want hier zijn al mijn legervriendjes die me hopelijk kunnen helpen. Maar laten wij dit pak maar eventjes uitdoen. Ik wil namelijk mijn andere uniform weer aandoen. Ik ga namelijk een straaljager besturen. Zometeen. En daarvoor heb ik wel dat microfoontje nodig. En gewoon deze outfit. Deze is namelijk speciaal voor de straaljager. Eten nog even een stukje taart.
start voordat we gaan is wel zo lekker natuurlijk. En dan gaan we gewoon instappen. En dan is het tijd om te gaan Ga ik nou nu al omhoog? Dat was niet de bedoeling. Waarom ging hij nu al omhoog? Ik moet toch eerst naar voren rijden? Hoe ga ik dit doen? Ik moet hem eruit rijden. Oh nee. Ik moet de andere kant op. Draaien. Dank u. Oké, en nu opstijgen. Go. Kom op. Hoe stijgt hij op? Hoe doet hij dat? Ik doe dat zo. Oké. Kom op. Ga omhoog. Ik ga heel langzaam omhoog met dit ding nu. Au, stomme skeleton. Stop eens met schieten. Oh nee. Au, dat is een berg. Dit gaat niet goed. Hoe doe ik dit ding omhoog? Au, dat is een cactus. Oké, ik moet gewoon even blijven zitten volgens mij. Ik doe nu helemaal niks zoals je kan zien. En nu stijgt hij op. Dus ik laat hem gewoon eventjes omhoog gaan, denk ik. Ja, hij blijft omhoog gaan nu. Ik denk dat ik zo moet zitten. Ja, oké, zo stijgt hij op. Oh my god. De propellers of de lucht duwt hem waarschijnlijk omhoog. Waardoor we nu omhoog gaan. En dan kunnen we zo meteen gaan vliegen. Oh, dit is zo vet. Kijk dan. Hoe mokerhoog we nu zitten in deze straaljager. Dit is niet normaal. Oké. Ik denk dat we wel hoog genoeg zitten zo. Dus laten we deze erbij pakken. En let's go! Oh my god! Dit gaat zo snel. Dat is niet normaal. Ga omhoog. Nee! Oh my god. Ik ben gecrashed! Hoe krijg ik dit nou ook voor elkaar? Hij ging zo snel ineens naar beneden. Hoe hou ik dit ding in de lucht? Oh, moet ik nou die hele boom weghakken voordat ik hier weg kan komen? Ja, ik denk dat deze straaljager het niet meer zo snel gaat doen. Oh, en nu moet ik helemaal terug. Hoe kom ik ooit weer thuis? Oh nee, toch? Dat is helemaal erachter! Dit wordt nog een helse tocht, kan ik je vertellen. Bedankt voor het kijken naar deze video. Klik op een van de twee video's die jullie naast mij kunnen zien staan. En abonneer op mijn kanaal hier beneden. Waar wacht je op? Klik nu een van deze twee video's aan. Ze gaan namelijk bijna verdwijnen. Ze verdwijnen namelijk in 5, 4, 3, 2, 1...